Achte aanwezigen, vandaag is het 4 mei en gedenken we onder heel bijzondere omstandigheden in ons land de slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog. Ik kan meestal zijn van de hele dag de vlaggen heel stok. Is ook wel heel mooi om dat zo te doen. Misschien mogen we dat vaker zo doen, want je staat er echt even bij stil. Nou, misschien wel. Ik heb wel eens mensen die zeggen van ik ben me meer als eer bewust van mijn vrijheid, ook in deze tijd. Dus misschien is het juist daarom ook wel zo wichtig om dit te doen. Want vrijheid maakt je ook mooi als allen. En als mensschap, dat we elkaar alweer accepteren, respecteren. En ja, misschien is die mensschapszin op dit stuit nog wel het allerwichtigste in deze tijd. Als ik naar Joet zocht en we zijn op een maandtijd, normaal zien dan doen we dit op joentijd. Ja, het jouwt wel wat extra's, denk ik. Ik vind het schande dat morgen dus dan alle vieringen net er ook in kunnen. Maar ik denk dat het heel goed is om daar wel besteld te staan. 24 hier in vrijheid Libië, dat is echt wat wurg.